Ja? En nu? Ja, nu gaan we spelen, hè? Zo, kom er hier zitten. Even als je... Dit zijn combo's. Dat is ook een Remo. Dit zijn met schapenvel. Rechterhand, als je binnen slaat, dan doe je de weg. Ja, maar ik heb dat al uitgevoerd. Ja? Ja, dat wordt in me net uit. Maar zit ik bij, zit dan. Kunnen jullie dat proberen? Dit is. Als je het allemaal tegelijk doet, wacht even. Als je het allemaal tegelijk doet, dan klinkt het mooier. Anders is het één groot. 3. Voor de eerste keer. Jolanda's hebben dan een paaldanseres nodig. En het mooie is, als we natuurlijk al heel snel langzaam beginnen, kunnen we heel langzaam het tempo opvoeren. Dat we... Hier houden we met de Maar het is base. een makkie. Ja, weet ik. En dan voor jou, hè. Mensen We gaan vinden het weer ook heel langzaam moeilijk, hè? beginnen en dan gaan we kijken of we langzaamaan steeds sneller kunnen. Is dat goed? Stel ik met de 3. Dat is een hele speciale aard. Neem die steun er maar van mij. Deze kleine? Die kleine. Ja, dan mag jij straks af. Hij ruilt. Gaat goed. Ja, lukt dat zo? Wacht, nu anders dit niet zo dat ze Maar dit is een beetje de basis. Als je dat een beetje kan, dan kunnen we het moeilijker gaan maken. Goed, dan gaan we weer met 3. Altijd onderop. Ik zit gewoon met water aan. Maar jij moet, meneer, hoe heet je? Arthur. Je moet op midden slaan op de been.